ik een schijf voor jou. Nou, klaar. Schoon genoeg. Ja, schoon genoeg. En hoe lang woon je hier al? En dat is even vertellen. Zonder hier, geboren en getogen. Het ouderlijke huis. Het ouderlijke huis in de bedstee. Maar hij heeft nooit gedacht van, maar dat is een verhuizing of iets? Nee, Nee, nooit. Nee, Celeste, nee, maar verhuis ik nee, we wijnen je prachtig. Nee, Niet verder. ja. Zo. Die hebben het al. Nu hebben we het eruit halen misschien. Ja. Kijk om. Zo. Even die kant op. Mooi speelt hij altijd. Ja. Nee. Wat bedankt. En je bent nog wel aardig fanatiek, hè? Ja, dat is wel vaker. Ja. Vier. Je waagt, je wint. Zo. Ja, rooi, ja. Dus zo zit hij hier wel gauw eens even? Altijd. Ja. Ik met mijn familie hebben een speeltje durven. Ja. Ik zei, wacht jij. En waar wint de meestal van je? Nou, Oh, dat is moeilijk te zien. Ja. Dat is heel moeilijk. Ja. Zo'n week en soms zei Nee, dat weet ik maar niet. Nee. Maar je bent je dus altijd maar je twaan. Altijd, hè? Ja. Hele. Ja. Best erop. Ja. En zeker bij. Maar hij heeft nooit een gezin of zo, hè? Nee. Nee. Ja, nee. Dat weet nee. ik net beter. Nee. Nee, misschien een man of band of zo. Ja. Nou, hebben we geen... Nee. Hebben En op zijn leeftijd nog helemaal. Oh, nee, nooit. Hoe kijken? Dat weet je net. Nee. Dus je sluit er niks uit? Nee, beslist. Nee, helemaal aan. Dan heb ik koffie voor. Ja. Maar ik nooit trouwd geweest. Nee. Nee. Hoe is het eens kijken, hè? Van gelachen te belangrijk. Goeie. Goeie. Wat ben je hem onderwan? We zijn het voorlezen. We moeten het boek inleveren. Oké. Dus dan moeten we het voorlezen hè, voor de kinders. Dus nog het even. Ja. En is dat een leuk boek? Mooi weer. Ja, Waar gaat het over? Edgar en Ellen. En ja, die halen allemaal streken uit. Dat is een hele rare tweeling. Oeh. En die doen allemaal ondeugende dingen. Aha. Ze hebben een stadje in Stompdam. En er is een burgemeester. En die heeft het Franse Toastfestival die organiseert. En nou hebben allemaal belangrijke gasten. En Edgar en Ellen die schoppen alles in het 100. En die maken er een puinzooi van. Niels Bubbel die is naar de duven aan het meppen en dat lukt niet echt. Hij wist er niet één te raken. Zijn vrouw had zich wijselijk verscholen onder de grote tuba. Alex Sky schreeuwde niet en sloeg niet op de vlucht. Ze bleef stil en onbeweeglijk te staan te midden van de chaos, zodat de duiven haar niet opmerkten. Op de instrumenten van de schoolfanfare, op de mensen die hun met stroop besmeurde stroopfleskostuums en op alle als toast verklede dansers en danseressen. Weg uit de duivenchaos. Je leest hem maar zien hoor. Ja, je moet om 8 uur inleverd. Ondertussen hadden de vogels het hoofdgerecht ontdekt. De zachte goudgans in de ontbijtverrassing was veranderd in een geleden. Even stil. Nu even stil, jongens. Niet je knop. Mark. Ja! Je kunt het! Hij staat al eens jij dat dingen? Nee, nog nooit. Van toch nog niet zo ver. Zullen er wel wat zitten? Erbij, hè, zei hij. Oké, ja, daar. Nee, geen idee.
Wat vind je van polstok springen? Ja, ik vind het wel leuk, maar je bent er wie van. En daar! Nee, ik won het! Femke, oh Patrick! Ja. Er zijn al 2 Famkes al ingesprongen, hè? Weet je, deze mouwen zijn helemaal... Lekker kappen! Is dat hem? Oh. Hey! Hey! Wat gaan we nou de vorige keer mis? Heel veel. Nou, ik heb dit nog nooit gedaan, dus misschien dat. Ja, maar waar? Maar wist dan wel was beter dan mast? Dat is zien wat er is. Geen idee. Oké. Nou, dit wordt dan weer lastig, denk ik, maar doe maar. Dat wordt wel wasje, jongen, in Gietjerk. Ja, dat hindert niks. Wasmachine draait altijd. Dat nog smarrig skinnen klimmen, dat hindert niks. Je hebt erbij, toch? Dat je net smarrig is en dat je net leeft. Oh. Zuster, wat zit een rikst? Nee. Maar dan kies je het toch proberen? Wat zei je? Maar dan kies je het toch proberen? Ja. Succes! Ja, bedankt.